Dit is Papa Alpha 0, Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 3 mei 2016. Dat is de bulletin van dinsdag. Vandaag hebben we morsen en ook een SSTV plaatje in PD50 wat te bekijken is op je smartphone met Robot 36 en CQ-SSTV onder iOS. Vandaag staat een nieuwe regeling voor kleinschalige middengolf in de Staatscourant. Belangrijk punt dat hieruit naar voren komt is dat zowel vergunningen voor max 100 watt worden uitgegeven als voor maximaal 1 watt zendvermogen. Een kleiner vermogen is ook mogelijk. Voor deze beide klassen zullen verder verschillende frequenties worden uitgegeven, zodat de 1 watt vergunningen niet hoeven te concurreren met een zender op dezelfde frequentie met 20 dB meer zendvermogen. De vergunningsduur wordt net als bij de amateur ATOMS 3 jaar. Het nieuwe beleid zal na 2 jaar opnieuw geëvalueerd worden, niet na 4 jaar zoals eerder werd aangekondigd. Het Commissariaat voor de Media geeft verder aan dat op basis van de betreffende frequentiekavel het al dan niet nodig is om toestemming van het commissariaat te hebben. Ik neem zelf aan dat het er gaat om de kavels voor laag- en hoogvermogen, maar dat weet ik niet zeker. Als je dus een vergunning wilt aanvragen, vraag dan vooraf aan Agentschap Telecom of voor de betreffende frequentie die verplichting van toestemming van het commissariaat van toepassing is. Aan die verplichting van toestemming, waar zelf ook kosten aan verbonden zijn, zit ook de verplichting tot aansluiting bij bijvoorbeeld een kijkwijzer en bij een reclamecodecommissie, die elk daarvoor ook weer een bedrag per zoveel tijd in rekening brengen. Vanaf 11 mei kunnen de nieuwe kleinvermogensvergunningen voor de middengolf worden aangevraagd. Vanaf die dag staan ook de tarieven voor de nieuwe vergunningen op de site van Agentschap Telecom. Ik zal op nlete.nl een linkje plaatsen naar het artikel in de Staatscourant over deze materie. De Zuid-Logatoom heeft weer een nieuwe column, waarin Roland den Amateur onder het vergrootglas legt. De column van vandaag heeft enige raakvlakken met de Jutberg op logatoom.blogspot.nl. Papa Delta 9 Julia Delta Romeo mailde mij over de TeamSpeak audioserver die hij beheert. Op de server kan live worden geluisterd naar verschillende repeaters, waaronder PI2NOS en verder naar DMR, maar ook naar 27MC. URL van de bijbehorende website is 19-ham-cb.webnode.nl. Dus 19 Hotel Alpha Mike. Sorry, ik vergeet het streepje. 19 Hotel Alpha Mike -CharlieBravo.webnode.nl. Hamnieuws.nl meldt verder dat ongeveer een derde van de bezoeken aan die site bestaat uit het opvragen van repeatergegevens, met name die van FM-repeaters op 2,70 meter. Daarnaast zijn ook de gegevens voor digitale spraakrepeaters sinds een tijdje op de site te vinden en die voor de actieve bakens in Nederland. Sinds vandaag zijn ook de uitgangsfrequenties van de ATV-repeaters in Nederland toegevoegd, op hamnieuws.nl dus. De nieuwe editie van de 5 MHz nieuwsletter is uit. De nieuwsbrief publiceert ook een voorlopig bandplan voor het WRC-15 gedeelte van die band, zoals door IARU is overeengekomen. De 5 MHz nieuwsbrief kan worden bekeken op de volgende URL, die alleen kleine letters bevat. Dat is tinyurl, tinyurl.com, /Zulu Hotel 65 Romeo Bravo 9. Dus tinyurl.com, Zulu Hotel 65 Romeo Bravo 9. Allemaal kleine letters. Er zijn 2 nieuwe meldingen primair gebruik bijgekomen. Het gaat om 11 en 12 mei, de Premier League Darts in Rotterdam en verder om de Critical Communications World van 30 mei tot en met 2 juni in Amsterdam en omstreken. In beide gevallen gaat het weer om de hele 13 centimeter band. In deel 10 van de serie over antennes gaat het over een bijzonder soort antenne, de loopantenne. De loopantenne is een antenne waarbij de stralen de vorm heeft van een lus, meestal de vorm van een cirkel. In feite is de stralen van een quad-antenne ook een loopantenne, zij het dat die vierkant is. De lus van de loopantenne wordt al dan niet via een balloon gebalanceerd gevoed. Er bestaan 2 tamelijk verschillende soorten loopantennes. Je hebt de full-size loop, waarbij de lengte van de omtrek dicht in de buurt komt van de hele golflengte. Een standaard quad-antenne is bijvoorbeeld zo'n full-size loop. Een gesloten dipool is in feite ook een full-size loop die in tegenstelling tot bij een quad is samengevouwen zodat het voedingspunt en het tegenoverliggende gedeelte dicht tegen elkaar aan liggen. Daarnaast is er de magnetische loop die ook wel kleine loopantenne wordt genoemd. Magnetische loop heet die omdat de antenne zich magnetisch, dat wil zeggen als zelfinductie gedraagt en er dus met een capaciteit moet worden afgestemd op de gewenste frequentie. Dit soort kleine loopantennes worden vaak gebruikt op plekken waar grotere antennes te veel zouden opvallen of waar er geen ruimte voor is. De bekende ferrietantenne uit een radio voor middengolf of korte golf is in feite ook een kleine magnetische loop. Hier bestaat de lus dus uit meerdere wikkelingen die bovendien heel klein zijn.
Een veelgebruikte afmeting voor een magnetische loop is een omtrek van de cirkel van minder dan een tiende van de hele golf. Dat betekent tevens dat er een vrij constante stroomverdeling over de gehele antenne bestaat. Dat is dus heel anders dan bij een full-size antenne, waar de staande golf op de antenne de vorm van een sinus heeft met een maximum en een klein maar zeer prominent minimum in de stroomverdeling. Wanneer je de loopantenne groter maakt, dan treedt die staande golf op de antenne in steeds hogere mate op, totdat deze bij de volledige golflengte zich precies zo manifesteert als bij andere full-size antennetypen. Loopantennes hebben de eigenschap om met name op de magnetische golf van het signaal te werken en niet op de elektrische golf, zoals de meeste andere antennes wel doen. De meeste storing bestaat uit elektrische golven en veel minder uit magnetische golven, terwijl het gewenste signaal juist vooral uit magnetische golven bestaat. Deze eigenschap is dus de reden van de unieke eigenschap van een magnetische loop om uiterst ongevoelig te zijn voor stoorsignalen, met name ook stoorsignalen uit de omgeving. Volgende keer gaan we verder op de loopantenne. Denk vanavond, dinsdagavond, nog even aan de D-Star-ronde vanaf 8:30 op XRF 088B, die ook via DMR bereikbaar is. De meeste keren dat de ronde plaatsvindt, kun je die via internet beluisteren op de site van Frans, Papa Delta 4, Foxtrot, Mike, Juliet, PD4FMJ, te vinden op pd4fmj.nl. Bovenaan kun je dan op D-Star Player klikken. In the beginning, there was silence. Then came ham radio. And there came the great exchange of ideas that led to many new inventions like the cell phone and communications that leads to lifelong friendships from down the street to around the world with millions of other amateur radio operators. And today's ham radio is the best source of backup communications during disasters or emergencies. Ham radio is alive and well. Find out more and get in on all the action. Daily Minutes zijn dagelijks om 1900 uur te beluisteren op PI2NOS en 's ochtends om 10:30. Aanvullende informatie bij de uitzendingen is te vinden op www.pa0ete.nl. Mail verder gerust je tips, commentaar en desnoods prietpraat naar x@xdv.me. Ga jij nog naar de Jutberg deze week? Nee joh, ik kan niet. Ik heb die column gelezen en volgens mij ben ik zowel een technofilosoof als een hitparadist, maar bovenal een paalklever. Ik kan dus gewoon niet.